Madrid, 11 maart 2004. In 4 forense treinen op verschillende plaatsen in de stad ontploffen zware explosieven, verstopt in rugzakken. Er vallen 191 doden en ruim 1400 gewonden. Het is de grootste aanslag in de geschiedenis van Spanje. Había gente tirada por el suelo, un señor ahí tirado en la vía y mucha gente con la cara quemada y destrozada. Cuéntame, Carlos. Cadáveres por el suelo, todo desparramado, todo gente ardiendo y gritando. De stad veranderde na de reeks zware explosies van het ene moment op het andere in een oorlogsgebied. De explosies vonden plaats tussen 7:30 en 8:00 vanochtend midden in de spits, toen de hoofdstad volstroomde met forensen. Op de drukke stations El Paso, Santa Eugenia en een van Madrid's belangrijkste stations, Atocha. In totaal waren er 13 explosies te horen. Er is op dat moment geen enkele twijfel over wie er achter de aanslagen zit. Al 35 jaar pleegt de Baskische afscheidingsbeweging ETA aanslagen die honderden Spanjaarden met de dood moesten bekopen. Premier Aznar richt zich na de aanslagen tot de ETA. Les derrotaremos. No tenga nadie ninguna duda. Lograremos acabar con la banda terrorista, con la fuerza del Estado de Derecho y con la unidad de todos los españoles. Maar de ETA ontkent alle betrokkenheid. Er is twijfel. Toenmalig minister van Buitenlandse Zaken Ben Bot sluit niet uit dat het wel eens een samenwerkingsverband zou kunnen zijn van de ETA en Al-Qaeda. De Spanjaarden zelf denken inderdaad dat het de ETA is. Aan de andere kant heb ik het gevoel, als men kijkt naar de manier waarop dit georchestreerd is, dat er toch ook heel sterk toch een element van, wat ik zeggen, Arabische ervaring, Al-Qaeda-ervaring achter zit. Dus wellicht dat er een soort samenwerking heeft plaatsgevonden. Onmogelijk, denkt men in Spanje. De ETA werkt niet samen, met niemand. Maar het vermoeden dat het hier gaat om islamitisch terrorisme wordt bewaarheid. In de dagen na de aanslagen duikt een video op waarop een aan Al-Qaeda gelieerde terreurgroep de verantwoordelijkheid voor de aanslagen opeist. Ook vindt de politie een mobiele telefoon in een tas met explosieven die niet waren afgegaan. Die telefoon leidt tot de arrestatie van 5 islamitische verdachten. De ETA is niet verantwoordelijk voor de aanslagen. Spanje heeft een nieuwe vijand. Islamitisch terrorisme, precies 2,5 jaar na de aanslagen van 11 september. 15 maart wordt er stilgestaan bij de slachtoffers. Heel Europa leeft mee met Madrid. Vlaggen gaan half stok en er worden stiltes in acht genomen. Overal in Europa staan de treinen 3 minuten stil, ook in Nederland. In Spanje telt nog maar 1 ding. De verantwoordelijken moeten worden berecht. De politie pakt verschillende verdachten op. In de jacht op de daders wordt Madrid 3 weken na de aanslagen opnieuw opgeschrikt door een explosie. In dit appartement in het zuiden van de stad blazen 7 hoofdverdachten zichzelf op tijdens een politieinval. 1 agent komt daarbij om het leven. 11 anderen raken gewond. De minister van Binnenlandse Zaken trekt een optimistische conclusie. El núcleo central de quienes llevaron a cabo la acción terrorista estarían detenidos o habrían muerto en el suicidio colectivo que se produjo ayer. Maar in Spanje gelooft niemand dat de nachtmerrie voorbij is. Er zouden er die dag ook 3 of 4 zijn ontsnapt. In de jaren daarna pakt de politie 10 verdachten op. Het merendeel van Noord-Afrikaanse afkomst. In 2007 begint de rechtszaak, 3,5 jaar na de aanslagen. Het wordt door de Spanjaarden het proces van de eeuw genoemd. De verdachten ontkennen alle betrokkenheid, maar de rechtbank oordeelt anders. 2 hoofdverdachten krijgen gevangenisstraffen tot 40.000 jaar. Debemos condenar y condenamos a Yamal Zugán
como responsable en concepto de autor de un delito de pertenencia a banda armada, organización o grupo terrorista. 191 delitos de homicidio terrorista consumados en concurso ideal con 2 delitos de aborto. 1856 delitos de homicidio terrorista en grado de tentativa. In totaal 21 verdachten krijgen jarenlange gevangenisstraffen. Niemand in Spanje is de aanslagen vergeten. Zeker niet de reizigers op de getroffen stations. Maar ook daar gaat het gewone leven door. Tienes el recuerdo y en realidad es que no te queda otro. Tienes que seguir tu vida adelante y en realidad pues el transporte tienes que ir, en este caso yo a la universidad, pues tienes que seguir cogiendo el tren. Elk jaar herdenkt Spanje de 191 slachtoffers van 11 maart 2004. Krijgt te maken met de ergste ramp sinds de Tweede Wereldoorlog. Een zware aardbeving veroorzaakt een tsunami die hele dorpen wegvaagt en infrastructuur vernietigt. Bijna 25.000 mensen komen om het leven of raken vermist. En dan blijkt dat er een kerncentrale zwaar beschadigd is. En dreigt er na de natuurramp ook nog een kernramp. Is warning that very high tsunami are expected. On March 11th, 2004, at around 7:30 a.m., four packed commuter trains were approaching three stations in the city center, Atocha, El Pozo, and Santa Eugenia. At 7:37 a.m., a backpack exploded in train C1/21431 inside Atocha Renfe station. At 7:38 a.m., two more bombs exploded in the same train. A fourth bomb, hidden in a backpack in car 1, failed to detonate. Meanwhile, train C1/17305CA was approaching the same station. Four bombs were detonated while the train was 500 meters from the entrance. At 7:38 a.m., more explosions went off at El Pozo, when two backpack bombs left in the upper floors of cars 4 and 5 of train C1/21435 were detonated. A blue backpack with explosives inside was later found on the station platform near the train between the second and third car. Another suspicious device was also found among the wreckage of the train. At the same time, the last explosion of the attack took place at Santa Eugenia. Within a span of 3 minutes, of the 13 devices believed to have been placed by terrorists in the four commuter trains, 10 had exploded and 3 had failed to detonate. The explosions killed a total of 191 people and injured more than 1,800.